het liedje Yuri gaat over Yuri Gagarin. Dat was zo'n astronaut in mijn tijd, een cosmonaut, eigenlijk de eerste mens in de ruimte. Er had er een mythe over dat hij dus in zijn capsule vloog naar de ruimte. En vanop de aarde vroegen ze aan hem, dus van in de controletoren of zo: zeg Yuri, heb je God al gezien? Heb je de hemel al gezien? En hij zegt: nee, er is hier geen hemel te bekennen. Ik denk dat God toch echt niet bestaat. En bewijs was geleverd. Hij vloog naar de hemel en er was alleen maar leegte en zwart. Yuri was een zondagskind. Hij reisde sneller dan de wind. Van op de aarde voorbij de maan. Alles kon die jongen aan. En ik sta bestaat hij niet, de winter komt naar Siberia, binnen staat de vodka klaar, moeder naait een berenmuts, en de winter komt, meer is er niet, meer is er niet. Het is allemaal niet zo eenduidig, begrijp je? En dat vind ik wel een mooi verhaalje van Yuri Gagarin, die dus een held van het communisme is, maar toch twijfelt aan zichzelf ook en twijfelt aan of dat er nu eigenlijk wel iets is buiten de aarde en zo. Ja. En jaren later vlieg ik over de tundra van mijn vaderland en de fles staat aan mij zij, en die neem ik door het einde mee. Ik zag de geheimen van het heelal, de zwarte gaten van het geluk. En ik weet nu dat het bestaat. Eigenlijk geloof ik niets en twijfel ik aan alles. Maar soms, wanneer ik denk dat jij waarachtig leeft, dan denk ik dat gij liefde zijt en eenzaam. En in dezelfde wanhoop, gij mij zoekt zoals ik u. Begrijpt ge, Jezus zelf, die gij in het gedicht zoekt naar Gerard Reve of naar ons, gelijk of dat wij naar hem zoeken natuurlijk. Ik vind dat wel een ontroerend beeld van God, dus Jezus, die het zelf ook niet goed weet. Die ook twijfelt aan zichzelf. Hoe God eruit ziet, dat weet niemand. Je kunt er alleen maar een beetje over fantaseren. Maar ik fantaseer daar niet over. Ik zal dat wel zien als ik er ben. En als die daar inderdaad niet is, ja, dan heb ik pech gehad.